Op maandag 14 november 2016 werd in het Noord-Limburgse Rozendorp Lottum weer de jaarlijkse paardenmarkt gehouden. Het is de grootste paardenmarkt van Limburg. Tevens was er een grote braderie met een groot aanbod met vele artikelen. Uiteraard werd er ook voor een natje en droogje gezorgd. Zo was er onder andere erwtensoep, broodjes, worst, balkenbrei, oliebollen, lumpia's, warme wafels, hamburgers, vis, etc. De Lottumse paardenmarkt kent een lange geschiedenis. Wie de geschiedenis van de Lottumse paardenmarkt nagaat, komt tot de ontdekking dat het hier gaat om een eeuwenoude traditie die ver boven regionale bekendheid uitsteekt. Voor 1864 werden twee keer per jaar paardenmarkten gehouden. De ene markt op maandag voor Palmzondag en de andere op maandag na Sint Martinus. Vanaf 1864 bestaat alleen nog de najaarsmarkt in Lottum. De paardenmarkt had als eerste tot doel dat het overtollige gefokte vee werd verkocht. Bovendien betekende deze markt de afsluiting van het teeltseizoen van de boeren en werden andere geoogste artikelen te koop aangeboden. In het weekend van de paardenmarkt werden ook in de danszalen of boerenschuren danspartijtjes gehouden. De paardenmarkt leefde in deze geest voort tot in de crisisjaren van de 20er en 30er jaren. Door de sterk terugvallende economie bleven met name de Duitse handelaren weg en liep de paardenmarkt sterk terug. De oorlog maakte dat de paardenmarkt nog verder wegzakte. Rond 1960 leek de aanvoer en keuring van luxe paarden de paardenmarkt weer de goede kant op te gaan. Met name trok dit weer vele Duitse handelaren. Toen de keuringen niet meer mogelijk waren ten gevolge van strenge regels door de Nationale Bond opgelegd, zakte de paardenmarkt helemaal weg. De totale ondergang dreigde in de jaren 80. Tot de Lottumse ondernemingsvereniging samen met de horeca en de Ruiterclub voor een nieuwe opzet kozen. Deze opzet is geslaagd en nu worden zo'n 750 paarden en ponies per jaar aangevoerd, met een heel levendige handel in een entourage met handelaren op alle mogelijke gebieden op en rond het gezellige Lottumse marktplein.